السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية ولهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. पहली आयत जो मैंने पढ़ी है सूरह बकरा की है, इसका तर्जुमा है। Het eerste vers dat ik reciteerde komt uit Surat al-Baqarah en de vertaling luidt als volgt. Zij die hun rijkdommen bij dag en bij nacht heimelijk of openlijk weggeven, ontvangen hun beloning van hun Heer. Zij zullen niet vrezen, noch zullen zij treuren. Het tweede vers is uit Surat al-Zariyat, waar Allah de Almachtige zegt: en van hun rijkdommen was een deel voor de bedelaars en ook voor degenen die niet konden bedelen. Vandaag zal ik enkele overleveringen presenteren met betrekking tot de vrijgevigheid en grootmoedigheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Deze overleveringen laten zien hoe hij herhaaldelijk de aandacht van de gelovigen hierop vestigde. En wat zijn eigen praktijk was in dit opzicht. Zoals ik al zei, heeft Allah de Almachtige in de versen die ik heb voorgelezen, evenals in vele andere versen, de aandacht gevestigd op het nakomen van de rechten die Allah toekomen en de rechten die aan zijn schepping toekomen, evenals het vervullen van religieuze behoeften en de rechten van degenen die in nood verkeren. In overeenstemming met dit gebod vestigde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ook de aandacht van ware gelovigen hierop. En bovenal gaf hij het persoonlijke voorbeeld, waarmee hij ons in de praktijk liet zien hoe we de geboden van Allah de Almachtige moeten vervullen. Dus de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bezat niet slechts één morele eigenschap. Integendeel, elk moment van zijn leven was volledig in overeenstemming met de heilige Koran. Dit is de reden waarom Hazrat Aisha radiyallahu anha zei met betrekking tot zijn karakter, dat zijn moraal volledig in overeenstemming was met de Koran. Neem welke morele eigenschap dan ook, en hij was er het meest volmaakte voorbeeld van, waarvan geen groter voorbeeld kon worden gegeven. Hoe dan ook, zoals ik al zei, zal ik vandaag enkele overleveringen presenteren over zijn morele kwaliteiten van vrijgevigheid en grootmoedigheid. Hazrat Anas vertelt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met de volgende woorden zou smeken: O Allah, ik zoek mijn toevlucht bij u tegen gierigheid, luiheid, het bereiken van een seniele leeftijd,
de straf van het graf en voor de beproevingen van leven en dood. Evenzo is er het volgende gebed in dit verband. Hazrat Anas vertelt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het volgende zou bidden. O Allah, ik zoek mijn toevlucht bij u tegen leed en verdriet, hulpeloosheid en luiheid, gierigheid en lafheid, voor het zwaar in de schulden zitten en voor het overweldigd worden door mensen. Evenzo met betrekking tot het besteden op de weg van God de Almachtige en het helpen van zijn dienaren, gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het volgende advies aan de gelovigen. Hazrat Asma radiyallahu anha vertelt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tegen mij zei: houd je portemonnee niet strak gesloten. Open het, anders zullen zegeningen je worden onthouden. Met andere woorden, sluit niet af waar je rijkdom ook is opgeslagen. Geef er juist uit wanneer dat nodig is en help anderen. De volgende woorden zijn te vinden in een andere overlevering. Blijf het niet tellen, anders zal Allah de Almachtige je ook slechts in afgemeten hoeveelheden geven. Dat wil zeggen, als Allah de Almachtige je gezegend heeft, dan moet je recht doen aan het uiten van je dankbaarheid jegens Hem. En recht doen aan het uiten van je dankbaarheid jegens Hem houdt in dat je anderen helpt. Als gevolg daarvan zal Allah de Almachtige je nog meer geven. Hazrat Abu Huraira radiyallahu anhu vermeldt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: een vrijgevig persoon staat dicht bij God, dicht bij het paradijs, dicht bij de mensen en ver van het vuur. Terwijl een gierig persoon ver van God is, ver van het paradijs, ver van de mensen en dicht bij het vuur. En een vrijgevig, maar ongeschoold persoon is meer geliefd bij God de Almachtige dan een gierige gelovige. Met andere woorden, zelfs als iemand veel aanbidt, maar gierig is, terwijl een ander misschien niet veel kennis bezit, maar wel vrijgevig is, God de Almachtige houdt meer van de vrijgevige persoon. Evenzo vertelde Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: een bedrieger, een vrek en iemand die anderen voortdurend herinnert aan zijn gunsten, zal het paradijs niet binnengaan. Dit zijn 3 eigenschappen: een bedrieger, een vrek en iemand die anderen herhaaldelijk het gevoel geeft dat ze in zijn schuld staan vanwege gunsten die hij voor hen heeft gedaan. Zij zullen het paradijs niet binnengaan. En in een andere overlevering meldde Hazrat Abu Huraira radiyallahu anhu dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: een gelovige is recht door zee en vrijgevig, terwijl een slecht mens bedrieglijk is en een laag karakter heeft. Hier betekent recht door zee niet onintelligent, zoals sommige mensen het in het dagelijks taalgebruik opvatten. In feite worden gelovigen beschreven als mensen met diep inzicht en onderscheidingsvermogen. En hun inzicht heeft veel gewicht. Ze moeten altijd waakzaam blijven. Hier betekent het dat een gelovige onnodige conflicten vermijdt, edelmoedig en openhartig is, aangenaam in de omgang en gerespecteerd. Dit is dus het kenmerk van een gelovige en een maatstaf waaraan we onszelf moeten analyseren. In een andere overlevering vertelt Mutarrif van zijn vader: ik kwam bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam terwijl hij reciteerde: Al-Hakumut Takathur. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei toen: de zoon van Adam zegt: mijn rijkdom, mijn rijkdom. Dat wil zeggen, een rijk persoon zegt dat dit mijn rijkdom is. Vervolgens zegt hij: maar o zoon van Adam, jouw rijkdom is slechts dat wat je hebt geconsumeerd door te eten, versleten hebt door het te gebruiken, of aan liefdadigheid hebt gegeven en daarmee vooruit hebt gestuurd. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam legde uit dat je rijkdom inderdaad datgene is wat je uitgeeft. Maar de beste rijkdom is wat je aan liefdadigheid geeft, aan sadqa geeft en voor Allah de Almachtige presenteert, door de rechten van zijn schepping te vervullen en uit te geven voor zijn zaak. Die rijkdom zal je in het hiernamaals vele malen teruggegeven worden. Daarom
heeft God de Almachtige gezegd, zoals ik eerder in het vers heb voorgelezen, dat zulke mensen geen angst zullen hebben, noch zullen zij treuren, omdat de offers die zij brachten, de vrijgevigheid die zij toonden en de rijkdom die zij aan anderen besteden, in het hiernamaals aan hen zullen worden teruggegeven. Hazrat Abdullah bin Mas'ud vertelde dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: benijd is slechts in 2 gevallen toegestaan. De ene is een persoon aan wie Allah rijkdom heeft geschonken en vervolgens het vermogen heeft gegeven om die vrij en op de gepaste wijze te besteden. En de andere is een persoon aan wie Allah wijsheid heeft geschonken, die ernaar oordeelt, ernaar handelt en het aan anderen onderwijst. Vervolgens vertelt Hazrat Abu Umama dat bij een andere gelegenheid, terwijl hij advies gaf, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: O zoon van Adam, het uitgeven van wat je behoeften te boven gaat is beter voor je. De rijkdom die Allah de Almachtige je heeft gegeven, moet eerst worden gebruikt om in je werkelijke behoeften te voorzien. Maar alles wat daarboven gaat, moet worden uitgegeven. Het achterhouden ervan is schadelijk voor je. Je zult niet worden verweten dat je wat voor jezelf noodzakelijk is, behoudt. Er zal je niet worden gevraagd waarom je rijkdom opzij hebt gezet om in je behoeften te voorzien. En begin met het uitgeven aan degenen voor wie je verantwoordelijk bent. Dit betekent dat de manier om je rijkdom uit te geven is dat je kinderen, je partner, je gezinsleden, arme familieleden en iedereen die aan jouw zorg is toevertrouwd, als eerste een recht hebben om van je rijkdom te profiteren. Toen zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: de gevende hand is beter dan de ontvangende hand. Hazrat Abdullah bin Mas'ud heeft ook overgeleverd dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: wie van jullie houdt meer van de rijkdom van zijn erfgenamen dan van zijn eigen rijkdom? Is er iemand die zou zeggen dat de rijkdom die zij nalaten aan hun erfgenamen hen dierbaarder is dan die welke hij al bezit en aan zichzelf besteedt? De metgezellen antwoorden: O boodschapper van Allah, er is niemand onder ons die meer van de rijkdom van zijn erfgenamen houdt dan van zijn eigen rijkdom. Wat zij al bezaten was hen natuurlijk dierbaarder. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: jullie rijkdom is slechts wat jullie vooruit hebben gestuurd, en de rijkdom van jullie erfgenamen is wat jullie achterlaten. Dit betekent dat wat je vooruit stuurt, besteedt aan de zaak van God en aan het helpen van de behoeftigen het beste is, en je zult er uiteindelijk voor worden beloond, net zoals Allah de Almachtige heeft verklaard in de heilige Koran. Wat betreft het persoonlijke voorbeeld van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en het vrijgevig geven en volledig te vertrouwen op Allah de Almachtige, vertelt Hazrat Abdullah bin Mas'ud: de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kwam eens naar Hazrat Bilal en zag dat hij een hoop dadels had verzameld. Hij vroeg: Bilal, wat is dit? Hazrat Bilal antwoordde: O boodschapper van Allah, ik heb dit voor u en uw gasten bewaard. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: ben je niet bang dat deze voorraad brandstof voor de hitte van de hel zal worden? Vervolgens adviseerde hij Hazrat Bilal: Bilal, blijf uitgeven en vrees geen armoede, zolang de Heer van de troon je voorziener is. Een ander voorbeeld van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam's eigen praktijk in dit opzicht wordt verteld door Hazrat Aisha radiyallahu anha. Zij vertelt dat zij een geit liet slachten en het vlees onder de armen uitdeelde, terwijl zij wat thuis hield om op te eten. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg toen hoeveel vlees er nog over was. Hazrat Aisha antwoordde dat alleen de voorboot over was, het voorbeen van de geit. Toen hij dit hoorde, zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: alles is overgebleven behalve dit voorbeen. Met andere woorden, wat je hebt uitgedeeld is werkelijk bewaard gebleven, terwijl dit voorbeen niemand ten goede is gekomen, want je hebt het voor je eigen consumptie bewaard. In het hiernamaals zal alleen dat je ten goede komen, wat je hebt uitgegeven op de weg van God. Tijdens zijn toespraak zei Hazrat Muawiyah: ik hoorde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zeggen: ik ben slechts de verdeler en het is Allah alleen die geeft. De eigenschap van vrijgevigheid was volledig doordrongen in de gezegende persoon van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, zelfs voor zijn profeetschap. Zoals we lezen werd hiervan getuigenis afgelegd door zijn vrouw Hazrat Khadija radiyallahu anha, toen de eerste openbaring neerdaalde op de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Kwam hij in een staat van onrust thuis,
Op dat moment zei Hazrat Khadija radiyallahu anha: u hoeft zich geen zorgen te maken. Bij God, Allah zal u nooit te schande maken. U onderhoudt familiebanden, u draagt de lasten van de zwakken, u verricht deugden die verdwenen zijn. U bent gastvrij tegenover gasten en u helpt mensen in echte nood. Dan is er een overlevering waarin Hazrat Abu Sa'id Khudri radiyallahu anhu vertelde dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: twee eigenschappen kunnen niet samen voorkomen bij een gelovige: gierigheid en een slecht karakter. Dat wil zeggen, een gelovige zal nog gierig, nog onbeschoft zijn. Ook dit is een maatstaf waarmee men zichzelf kan begrijpen. Toen, terwijl hij de mensen opdroeg gierigheid te vermijden, zoals overgeleverd door Hazrat Jabir bin Abdullah, zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: onthoud je van onrechtvaardigheid, want onrechtvaardigheid zal inderdaad duisternis worden op de dag der opstanding. En pas op voor gierigheid en hebzucht, want gierigheid heeft inderdaad degenen vernietigd die voor jullie kwamen. Het heeft hen ertoe verleid bloed te vergieten en verboden dingen geoorloofd te verklaren. Hazrat Abu Huraira vertelde dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: het stof dat zich verzamelt op de weg van Allah en de rook van de hel kunnen nooit samenkomen in een persoon. Evenzo kunnen hebzucht, gierigheid en geloof nooit samenkomen in een hart van een mens. Zoals eerder vermeld in een andere overlevering, kan een hebzuchtig, begeerig en gierig persoon nooit een ware gelovige zijn. Dit zijn de normen. Als men een gelovige wil worden, moet men hebzucht, begeerte en gierigheid vermijden. Hazrat Abu Huraira radiyallahu anhu vertelt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: er is geen dag waarop twee engelen niet neerdalen wanneer de mensen 's ochtends opstaan. Een van hen zegt: O Allah, schenk een vervanging aan degene die geeft. De andere zegt: O Allah, vernietig de rijkdom van de vrek. Met andere woorden, geef meer aan de persoon die uitgeeft, om wat hij uitgeeft te vervangen, maar verspil de rijkdom van de gierige en hebzuchtige persoon. Zelfs in deze wereld is rijkdom niet gezegend. We zien dit en heel veel mensen uiten dit ook. En in het hiernamaals zal die rijkdom voor zo iemand geen nut hebben. Allah de Almachtige heeft op een plaats verklaard dat degenen die uitgeven voor zijn zaak en uit liefde voor hem, hij hen daarvoor zal belonen. Hazrat Anas bin Malik vertelt: de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was de mooiste onder de mensen. Hij was de meest vrijgevige onder de mensen en hij was de dapperste onder de mensen. Evenzo is er een overlevering waarin Hazrat Anas zegt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: zal ik jullie niet vertellen over de meest vrijgevige van allen die vrijgevig zijn? Vervolgens zei hij: Allah is vrijgeviger dan al degenen die vrijgevig zijn. En onder de kinderen van Adam ben ik de meest vrijgevige. Met andere woorden, hij was de meest vrijgevige persoon ter wereld. Evenzo vertelt Hazrat Ibn Abbas dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de meest vrijgevige van alle mensen was in het doen van goed en het tonen van vriendelijkheid. Hij was vooral vrijgevig tijdens de maand Ramadan. De engel Gabriel alayhi salam ontmoette hem elk jaar tijdens de Ramadan, totdat de maand ten einde liep. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam reciteerde de Koran voor hem. Telkens wanneer Gabriel hem ontmoette, werd de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam nog vrijgeviger in goedheid en vriendelijkheid dan een krachtige, snel waaiende wind. Hij gaf zo overvloedig dat het leek alsof er een krachtige storm of windvlaag doorheen raasde. Het Moslim Maud legde dit punt in een van zijn preken als volgt uit: wanneer hij vrijgevigheid toonde, deed hij dat in de hoogste mate. De metgezellen verklaarden dat vooral tijdens de Ramadan hij zo vrijgevig werd als een krachtige stormwind, en tegelijkertijd volgde zijn gedrag het gebod en verspilde niet buitensporig. Met andere woorden, hij beschouwde vrijgevigheid nooit als verspilling, noch gaf hij op ongepaste wijze uit of zonder doel. Hij was vrijgevig, maar Allah de Almachtige heeft ook geboden dat rijkdom niet verspild mag worden of nutteloos uitgegeven. Allah heeft verkwisting verboden. Hatem Tai stond bekend om zijn vrijgevigheid, maar die was vaak misplaatst.
Hatem Ta'i staat bekend als vrijgevig, maar zijn vrijgevigheid werd niet altijd op de juiste tijd of plaats getoond. Het gebeurde zonder na te denken. Het was de openhartige vrijgevigheid van een grootvader in een snoepwinkel. Dit is een uitdrukking. De rijkdom was niet van hemzelf. Welk recht had hij om de rijkdom van zijn vader uit te delen? Er wordt verteld dat Hatem Ta'i van kinds af aan een vrijgevig karakter had. Uiteindelijk merkte zijn vader dat hij zijn rijkdom verspilde, dus stuurde hij hem weg om voor de kamelen te zorgen. Op een dag zag hij 3 mannen naderen die beroemde dichters waren, op reis. Toen hij hen tegenkwam, slachtte hij 3 kamelen om hen als gasten te vermaken. Ze zeiden, we zijn maar met z'n drieën, 1 kameel zou voldoende zijn. Hij antwoordde, nee, als ik er maar 1 slacht, zouden de andere 2 gasten afhankelijk worden van die ene. Aangezien het de rijkdom van zijn vader was en het hem niets kostte, slachtte hij alle 3 de kamelen voor hen. Wat er overbleef werd ofwel verspild ofwel uitgedeeld aan anderen. Zijn vader was erg ontevreden dat zijn rijkdom op deze manier werd weggegeven. De rijkdom die echter aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam toekwam, behoorde hem toe, en hij besteedde die volgens de leiding van de Koran, rekening houdend met de juiste tijd en plaats. Dit verduidelijkt die overlevering waarin de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam opdroeg om zonder aarzeling uit te geven. De betekenis is, geef uit naar gelang de gelegenheid vereist, en heb vervolgens geen enkele terughoudendheid. Het betekent bijvoorbeeld niet dat er 3 mannen de woestijn zijn binnengekomen en je 3 kamelen slacht, om het vlees daarna te laten bederven, aangezien er niemand anders in de buurt is om het te eten. Zeker, midden in de woestijn zouden er maar weinig anderen te vinden zijn geweest. Zelfs als er toevallig een paar mensen in de buurt waren, zou er nog steeds een aanzienlijke hoeveelheid vlees overgebleven zijn en verspild zijn. Daar zit geen voordeel in. Men moet dus uitgeven in verhouding tot wat de situatie vereist. Maar als je uitgeeft op de weg van Allah de Almachtige en je geeft op gepaste wijze uit voor de gelegenheid, wees dan gerust, want Allahs belofte, zoals hij in het vers zegt, is dat zulke mensen geen vrees zullen hebben en ook niet zullen treuren. Hoe dan ook, Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu zegt dat naast dit alles de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam enerzijds zo vrijgevig was dat, zoals is overgeleverd, de metgezellen zeggen, dat hij tijdens de Ramadan zo gul gaf dat het leek alsof er een harde wind waaide. Maar aan de andere kant was hij een man die zijn geld met wijsheid en inzicht besteedde. Er wordt overgeleverd van Hazrat Abdullah bin Umar dat de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam zei: als ik goud had gelijk aan de bergen van Tehama, de keten van kustbergen in Arabië, zou ik het allemaal onder jullie verdelen, en jullie zouden mij niet een leugenaar of een vrek aanschouwen. Er is nog een andere overlevering waarin Hazrat Abu Dhar vertelt: ik liep met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam door de buitenwijken van Medina toen de berg Uhud voor ons in zicht kwam. Hij zei: Abu Dhar. Ik antwoordde: tot uw dienst, o boodschapper van Allah. Hij zei: het zou mij niet behagen om goud te hebben ter waarde van deze berg Uhud, en dat er een 3e nacht over mij heen zou gaan, met zelfs maar 1 dinar over, behalve iets dat ik opzij heb gezet om een schuld af te lossen. Integendeel, ik zou het zeker onder de dienaren van Allah verdelen, zo en zo en zo, wijzend naar zijn rechterkant, zijn linkerkant en achter hem, terwijl hij liep. Vervolgens zei hij: degenen die de meeste rijkdom bezitten, zijn degenen die het meest berooid zullen zijn op de dag der opstanding. Dat wil zeggen, degenen die rijkdom vergaren en deze niet uitgeven aan mensen in nood en aan de armen. Zij zullen berooid zijn op de dag des oordeels, behalve degenen die het op deze manier uitgeeft en op deze manier en op deze manier. Degene die geeft, zal niet berooid zijn op de dag des oordeels, aan zijn rechterkant, aan zijn linkerkant en achter hem. En hij zei: degenen die zo vrijgevig geven op de weg van Allah zijn zeer weinig. Wat betreft de rijken onder de gelovigen, zij hamsteren niet, maar geven uit op de weg van Allah zonder angst of aarzeling. En Allah blijft op zijn beurt zijn zegeningen des te meer over hen uitstorten. Er wordt overgeleverd van Hazrat Anas dat een man de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg om alle schapen die grazen tussen 2 bergen, en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf ze hem allemaal. De man keerde vervolgens terug naar zijn volk en zei: O mijn volk,
omarm de islam. Want bij God, Mohammed sallallahu alaihi wasallam, geeft zo gul dat armoede geen angst inboezemt. Hazrat Anas voegt hieraan toe, er waren tijden dat een man de islam puur om wereldse redenen aanvaarde, maar op het moment dat hij de islam omarmde, werd deze hem dierbaarder dan de hele wereld en alles wat erin is. Hazrat Anas bin Malik zegt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam nooit iets opzij zette voor de volgende dag. Hazrat Utba bin al-Harith vertelt, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam leidde ons in het asrgebed en daarna ging hij snel naar huis, om even later weer naar buiten te komen. De verteller zegt, ik vroeg hem, of iemand anders vroeg het hem, en hij antwoordde, ik had thuis een stuk goud achtergelaten uit de liefdadigheidsfondsen. Ik wilde niet dat het de hele nacht bij mij zou blijven, dus heb ik het laten uitdelen. Hazrat Salama zegt, de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam kwam naar me toe en de kleur van zijn gezicht was veranderd. Ze zegt, ik dacht dat het wel moest komen door pijn of ongemak. Ik zei, o boodschapper van Allah, ik zie dat de kleur van uw gezicht is veranderd. Komt dat door een of andere moeilijkheid? Hij antwoordde, nee, het komt door 7 dinars die gisterenavond bij ons zijn binnengekomen. De nacht verstreek en we hadden ze niet uitgegeven. Ik was ze vergeten in de hoek van het bed. En toen ik eraan dacht, woog het zwaar op mij. Er wordt overgeleverd van Hazrat Uqba dat hij zei, ik bad Asr achter de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in Medina. Toen hij het gebed had beëindigd, stond hij snel op en baande zich een weg door de rijen mensen, naar een gedeelte dat aan zijn vrouwen toebehoorde. De mensen schrokken van zijn haast. Vervolgens kwam hij weer naar hen toe, en toen hij hun verbijstering zag, zei hij, ik herinnerde me wat goud dat ik had, en ik vond het niet prettig dat het mijn aandacht zou afleiden van het gedenken van Allah. Dus heb ik opdracht gegeven om het uit te delen. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam zegt dat de toestand van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zodanig was dat hij alles wat hij had uit vrijgevigheid weggaf. Op een keer was er een gouden munt in zijn huis en hij nam die en liet die uitdelen. Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu schrijft op een bepaalde plaats terwijl hij hetzelfde voorval beschrijft. Op een keer kwamen er wat liefdadigheidsgelden binnen en tijdens het uitdelen viel er een enkele dinar in een hoek en het ontging de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om het op te rapen. Toen hij zich dat na het gebed herinnerde, stapte hij over de rijen mensen heen en haastte zich naar huis. De metgezellen vroegen, o boodschapper van Allah, wat was er aan de hand? Hij antwoordde, er was een dinar niet uitgedeeld op die en die manier. Ik wilde hem zo snel mogelijk uitdelen. Kortom, ondanks alle rijkdom die door zijn handen ging, toonde hij zo'n vrijheid van geest en onthechting van dit alles, dat men zich er alleen maar over kan verbazen. Wat er ook op zijn pad kwam, hij verdeelde het op de weg van God. Als er het eens vertelt, er werd rijkdom naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gebracht vanuit Bahrein. Hij zei, verspreid het in de moskee. Het was het grootste bedrag dat ooit aan de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam was gebracht. Hij ging naar buiten om te bidden en schonk er geen aandacht aan. Hij wierp er zelfs geen blik op. Toen het gebed was afgelopen, kwam hij en ging bij de rijkdom zitten en gaf aan iedereen die hij voor zich zag. Terwijl hij daarmee bezig was, kwam Hazrat Abbas en zei, o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, geef mij ook iets, want ik heb mijn eigen losgeld betaald op de dag van Badr, evenals het losgeld van Aqil, die zijn neef was, Aqil bin Abi Talib. De boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam zei tegen hem, neem er wat van. Dus vulde hij beide handen en goot het in zijn gewaad en probeerde het vervolgens op te tillen, maar dat lukte niet. Hij zei, o boodschapper van Allah, geef iemand opdracht om mij te helpen, het te dragen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, nee, dat kan ik niet doen. Hij zei, til het dan tenminste op en leg het zelf op mij. Hij zei, nee. Dus haalde hij er wat uit en probeerde opnieuw het op te tillen, maar het lukte hem nog steeds niet.
Hij zei, o boodschapper van Allah, geef iemand opdracht om mij te helpen het te dragen. De heilige profeet zei, nee. Hij zei, leg het dan zelf op mij. Hij zei, nee. Dus haalde hij er nog wat meer uit, tilde het op, hief het op zijn schouder en ging op weg. Terwijl hij wegliep, bleef de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam naar hem kijken, totdat hij uit het zicht verdween. Bij elke gelegenheid raadde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de metgezellen aan om matigheid in acht te nemen. De kern daarvan was, ik zal geven en ook zeker nemen, maar met mate. Zelfs als de persoon een naaste verwant is, moet er matigheid zijn. Neem wat je nodig hebt en niet meer. Aan het einde van deze hadith voegt de verteller zijn eigen observatie toe dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verbaasd was over de hebzucht van Hazrat Abbas. Dit is echter de eigen indruk van de verteller. Het kan zijn dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam niet naar hem keek omdat hij verrast was door zijn gretigheid. Het is eerder mogelijk dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd herinnerd aan de periode van armoede die de metgezellen ooit hadden doorstaan en aan hun vroegere toestand. Terwijl hij hierover nadacht, bleef hij in de verte staren, nadenkend over hoe deze mensen offers waren blijven brengen, hoe moeilijk en armoedig hun omstandigheden ooit waren, en hoe Allah de Almachtige hen vandaag zegende en voor hen zorgde. Verschillende commentatoren hebben deze opmerking ook toegeschreven aan de persoonlijke interpretatie van de verteller van het moment en hebben andere verklaringen gegeven. Niet dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verbaasd was over enige blijk van hebzucht, maar dat er heel andere gedachten door zijn gezegende geest gingen. Hazrat Jabir bin Abdullah vertelt dat het nooit zo is geweest dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om iets werd gevraagd en hij weigerde. Hazrat Sahal bin Sa'ad zegt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam uiterst bescheiden was. Wanneer er iets van hem werd gevraagd, verleende hij het. Ibn Abi Khathama vertelt van Hazrat Ali dat wanneer Hazrat Ali de eigenschappen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam beschreef, zei hij dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de meest vrijgevige van allen was. Hazrat Sahal bin Sa'ad vertelt dat er een vrouw kwam met een burda, een soort mantel, en zei, o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, ik heb dit met mijn eigen handen geweven, zodat u het kunt dragen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam nam het aan, aangezien hij een mantel nodig had. Vervolgens verscheen hij met diezelfde mantel als onderkleding. Een man uit de menigte zei, o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, geef mij alsjeblieft deze mantel om te dragen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, goed dan. Hij bleef nog even in de bijeenkomst zitten, ging toen naar binnen, vouwde de mantel op en stuurde die naar die man nadat hij zich in andere kleding had gewisseld. De mensen zeiden tegen de man, wat je hebt gedaan is niet juist door hem dit te vragen. Je weet dat hij nooit iemand afwijst die iets vraagt. De man antwoordde, bij Allah, ik heb er alleen om gevraagd zodat het, wanneer ik sterf, als mijn lijkwade kan dienen. Hazrat Sahal zegt dat later precies die mantel als zijn lijkwade werd gebruikt. In een andere overlevering vertelt Hazrat Miswar bin Makhrama dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam enkele mantels uitdeelde, maar er geen aan Makhrama gaf. Makhrama zei tegen zijn zoon, mijn zoon, kom met mij mee naar de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam. Zijn zoon Miswar vertelt, ik ging met hem mee. Hij zei tegen mij, ga naar binnen en roep hem bij mij. Miswar zegt, ik was toen nog jong. Ik ging naar binnen, riep de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en vertelde hem dat mijn vader was gekomen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kwam naar hem toe met een van die mantels in zijn hand en zei, ik had deze voor u apart gehouden. Met andere woorden, nog voordat Makhrama zijn klacht kon uiten, gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem de mantel en zei dat hij die voor hem had apart gehouden. De verteller zegt dat toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Makhrama zag, zei hij dat deze mantel voor hem was en Makhrama was tevreden. In een andere overlevering wordt er vermeld dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de stem van Hazrat Makhrama herkende en zelf naar buiten kwam. In plaats van te wachten tot de zoon binnenkwam om hem te roepen, kwam hij zelf naar buiten.
Hij had een mantel bij zich en begon hem de kwaliteiten ervan te laten zien en zei dat hij die voor hem had apart gehouden. Hazrat Anas bin Malik vertelt: ik liep met de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam. Hij droeg een mantel uit Najran met een grove rand. Een Bedouin kwam naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam toe en trok heel hard aan zijn mantel. Ik keek naar de zijkant van de nek van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zag dat de mantel zo hard was getrokken dat de rand een afdruk op zijn nek had achtergelaten. De Bedouin zei toen: O Mohammed, geef het bevel dat ik een deel krijg van de rijkdom van Allah die jij bezit. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam wendde zich naar hem toe, glimlachte en gaf vervolgens opdracht om hem iets te geven. Dit voorval wordt beschreven in een overlevering van Hazrat Abu Huraira, die vertelt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bij hen zat tijdens een bijeenkomst en tot hen sprak. Wanneer hij opstond om te vertrekken, stonden zij ook op, totdat hij een van de huizen van zijn vrouwen binnenging. Hij zegt: op een dag terwijl hij tegen ons sprak, stond hij op en wij stonden ook op. Toen zagen we een Bedouin die hem aan zijn mantel trok, waardoor zijn nek rood werd. Hazrat Abu Huraira legt uit dat de mantel van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam erg grof was. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zich naar hem omdraaide, zei de Bedouin: laat deze 2 kamelen van mij vol met rijkdom, want je zult ze niet beladen met je eigen rijkdom, noch met de rijkdom van je vader. Hij sprak op een uiterst onbeschofte manier. De verteller zegt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: nee, en ik vraag Allah om vergeving. Nee, en ik vraag Allah om vergeving. Nee, en ik vraag Allah om vergeving. Hij bleef om vergeving van Allah vragen en wees zijn verzoek af. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei toen: ik zal je niets geven totdat. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam weigerde niet ronduit. In plaats daarvan stelde hij een voorwaarde: ik zal je niet geven totdat je mij compenseert voor het op deze manier aan mijn mantel trekken. Met andere woorden, hij vroeg hem om het goed te maken voor het trekken aan zijn mantel en het verwonden van zijn nek. Telkens zei de Bedouin: bij Allah, ik zal je daarvoor niet compenseren. Hij zei: nee, ik zal geen compensatie geven, want je vergeldt kwaad niet met kwaad. De Bedouin gebruikte dit argument en hij was slim in het doen daarvan. Met andere woorden, hij bedoelde: aangezien je kwaad niet met kwaad beantwoordt, is er geen sprake van dat ik je vergoed. Ik heb kwaad gedaan, maar jij zult in ruil daarvoor geen kwaad doen. Hierop glimlachte de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Vervolgens gaf hij Hazrat Omar de opdracht om een van de kamelen van de Bedouin met gerst te beladen en de andere met dadels. Zo schonk hij hem niet alleen rijkdom, maar hij vergaf ook zijn hardheid. Hazrat Jabir bin Abdullah vertelt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: als ik de rijkdom van Bahrein zou ontvangen, dan zal ik je dit geven en dit, terwijl hij met beide handen gebaarde. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stierf echter voordat de rijkdom van Bahrein arriveerde. Na zijn overlijden ging die rijkdom naar Hazrat Abu Bakr, radiyallahu ta'ala anhu. Hij gaf een boodschapper de opdracht om te verkondigen dat iedereen met een belofte of schuld die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aan hem verschuldigd was, zich moest melden. Hazrat Jabir zegt: ik stond op en meldde me aan. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had gezegd dat als de rijkdom van Bahrein zou komen, zou hij mij zoveel geven en zoveel en zoveel. Hazrat Abu Bakr vulde toen zijn samengevoegde handen en vroeg me ze te tellen. Ik telde het en het kwam neer op 500 dirham. Toen zei hij: neem nog eens het dubbele. Deze rijkdom was gestuurd door Hazrat Ala bin Hadrami, die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had aangesteld als gouverneur over Bahrein. Hazrat Ala bleef de ambt bekleden zelfs na het overlijden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Harun bin Riyab vertelt dat er op een bepaald moment 70.000 dirhams aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werden gebracht. Volgens deze overlevering was dit het grootste bedrag dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ooit had ontvangen. De rijkdom werd op een mat gelegd. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stond vervolgens op om het uit te delen. En wie er ook kwam vragen, werd niet met lege handen weggestuurd. Hij ging door met geven totdat het gehele bedrag was uitgedeeld. Deze overlevering vermeldt dat het de grootste hoeveelheid rijkdom was die hem werd gebracht, hoewel er later nog grotere bedragen kwamen. Misschien was dit het grootste bedrag voor zover de verteller wist. Of misschien was het op het moment dat deze overlevering werd verteld het grootste bedrag dat was ontvangen.
De vorige overlevering betreffende de rijkdom uit Bahrein verwijst naar een bedrag dat veel groter is dan dit. Het wordt verteld door Hazrat Abu Huraira dat een man naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kwam en hem om iets vroeg. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam leende een halve wask graan en gaf die aan hem. 1 wask is ongeveer 60 sa. En 1 sa is ruwweg gelijk aan 2,5 seer. Later kwam de persoon van wie het was geleend om terugbetaling te eisen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf hem een volle wask en zei: de helft hiervan is de terugbetaling van de schuld en de andere helft is een geschenk voor jou. Dit is de beste manier om een lening terug te betalen. Hij had een halve wask graan geleend om het aan iemand in nood te geven. Maar toen hij de persoon terugbetaalde van wie hij het had geleend, gaf hij hem een volle wask. Dit is de uitstekende manier om een schuld terug te betalen. Men mag de terugbetaling niet uitstellen, geen excuses verzinnen of aarzelen om het oorspronkelijk verschuldigde bedrag terug te geven. Hazrat Sahal bin Sa'idi vertelt dat er een zwarte wollen mantel werd gemaakt voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Op een dag verscheen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voor zijn metgezellen gekleed in die mantel. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: zien jullie niet hoe mooi het is? En Bedouin zei toen: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, mogen mijn vader en moeder voor u worden opgeofferd. Schenk mij alsjeblieft deze mantel. Het was nooit de gewoonte van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om iemand te weigeren die hem om iets vroeg. Daarom deed hij de mantel af en gaf die aan hem. Er is een zeer mooie overlevering waarin Hazrat Ibn Umar vertelt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een hemd kocht bij een stoffenhandelaar voor 4 dirhams. Nadat hij het hemd had aangetrokken, kwam de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar buiten, waarop een man uit Ansar zei: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, schenk mij alsjeblieft dit hemd. Mogen Allah u bekleden met de gewaden van het paradijs. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam trok het hemd uit en gaf het aan hem. Daarna keerde hij terug naar de koopman en kocht een ander hemd voor 4 dirham. Van de 10 dirhams die hij oorspronkelijk bezat, bleven er 2 dirhams over. 4 waren uitgegeven aan het eerste hemd en 4 aan het tweede, en er bleven 2 dirhams over. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam terugkeerde, zag hij een jonge dienstmeid huilen langs de kant van de weg. Hij vroeg haar naar de reden van haar verdriet. Ze antwoordde: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, mijn familie gaf me 2 dirham om meel te kopen, maar ik ben ze kwijtgeraakt. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf haar de overgebleven 2 dirhams. Ze draaide zich om weg te gaan, maar begon toen weer te huilen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg: waarom huil je nu? Je hebt de 2 dirhams, ga en koop het meel. Ze antwoordde: ik ben bang dat mijn familie me zal straffen, omdat ik zo lang weg ben geweest. Ze zullen vragen waar ik ben geweest. Toen hij dit hoorde, begeleidde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam haar naar huis. Toen ze aankwamen, begroette hij het gezin met salam. Ze herkenden zijn stem, maar bleven zwijgen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam begroette hen voor de 2e keer met salam, maar ze bleven opnieuw zwijgen. Hij begroette hen een 3e keer met salam, en pas toen beantwoordden ze zijn groet. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg: hebben jullie mijn begroeting, salam, de eerste keer niet gehoord? Ze antwoordden: inderdaad, we hebben het gehoord, maar we wilden dat u zou doorgaan met het herhaaldelijk aanroepen van vrede over ons. Zo groot was het enthousiasme en de toewijding van de metgezellen. Vervolgens vroegen zij: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, mogen onze vaders en moeders voor u worden opgeofferd? Wat heeft u hierheen gebracht? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: dit jonge meisje was bang dat u haar zou straffen. De meester van de dienstmaagd zei toen: omdat u zo vriendelijk bent geweest om hier namens haar te komen, laat ik haar vrij ter wille van Allah. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bracht hen het goede nieuws van het paradijs. Vervolgens zei hij: Allah heeft een grote zegen in deze 10 dirhams gelegd. Door middel daarvan heeft Allah zijn profeet gekleed en een sari gekleed en zorgde ervoor dat een dienstmaagd haar vrijheid kreeg. Er wordt verteld dat Hazrat Uthman de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een tros druiven als geschenk aanbood. In een andere overlevering wordt er vermeld dat het een tros dadels was in plaats van druiven. In de ene overlevering wordt er gesproken over druiven en in de andere over dadels. Hoe dan ook, de overlevering vermeldt dat een bedelaar naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kwam, waarop hij hem het geschenk gaf. Hazrat Uthman kocht vervolgens die tros van de bedelaar voor 1 dirham. Het lijkt erop dat deze van bijzonder goede kwaliteit was, of het nu druiven of dadels waren. Nadat hij het had teruggekocht, bood Hazrat Uthman het opnieuw aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aan.
De bedelaar kwam terug en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf de tros opnieuw aan hem. Dit gebeurde 3 keer op dezelfde manier. Hazrat Usman kocht de tros van de bedelaar en presenteerde deze nogmaals aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En elke keer kwam de bedelaar terug en vroeg er opnieuw om, waarop de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het hem genadig gaf. Uiteindelijk sprak de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de man aan met grote vriendelijkheid en wijsheid en zei: O die en die, ben je een bedelaar of een handelaar? Ben je gekomen om hulp te vragen of ben je bezig met handel? Dit is niet de manier waarop een behoeftige persoon gewoonlijk vraagt. Je lijkt dirhams te verdienen en zaken te doen door deze praktijk. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam wees het verzoek van de man niet af. In plaats daarvan gaf hij hem op een zachtaardige en wijze manier raad en gaf aan dat dergelijk gedrag niet gepast was. Hazrat Abdullah bin Salam vertelt dat toen Allah de Verhevene van plan was Zaid bin Sana te leiden, hij zei: alle tekenen van het profeetschap waren voor mij duidelijk in het gezegende gelaat van Mohammed sallallahu alaihi wasallam, behalve 2 kenmerken waarover ik nog niet had vastgesteld of zij in hem aanwezig waren of niet. De eerste was dat de vriendelijkheid van deze profeet altijd zou zegevieren over zijn woede. Het tweede was dat hoe harder en onwetender mensen zich tegenover hem gedroegen, hoe meer hij zou toenemen in verdraagzaamheid en clementie. Ik bleef zoeken naar een gelegenheid waarmee ik ook deze 2 tekenen zou kunnen testen en verifiëren. In ieder geval deed zich een gelegenheid voor op de volgende manier. Zaid bin Sana vertelt: op een dag kwam de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn huis uit en Hazrat Ali bin Abi Talib was bij hem. Op dat moment kwam er een man aan op een rijdier die een Bedouin leek te zijn. Hij zei: O boodschapper van Allah, de mensen van een bepaald dorp in de buurt van Bosra hebben de islam aanvaard. Ik had hen gezegd dat als ze de islam zouden omarmen, ze overvloedig voedsel zouden krijgen. Nu lijden ze door een gebrek aan regen, aan hongersnood en ontberingen. O boodschapper van Allah, ik vrees dat zij zich van de islam zullen afkeren uit hebzucht en begeerte. Net zoals ze de islam zijn binnengegaan in de hoop op wereldse voorspoed. Als u zo vriendelijk zou willen zijn en het gepast acht, stuur dan alsjeblieft iets om hen te helpen en te troosten. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam keek naar de man. Hazrat Ali radiyallahu anhu die bij hem was, zei: op dit moment is er niets beschikbaar dat onmiddellijk kan worden verzonden om hen te helpen. Zaid bin Sana zegt: ik stond vlakbij en keek toe. Ik kwam dichterbij en zei: O Mohammed sallallahu alaihi wasallam, zou u mij de dadels van de boomgaard van die en die stam willen verkopen voor een bepaalde hoeveelheid die op een bepaald tijdstip geleverd moeten worden? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: O Jood, Sana was een Joodse man. Ik kan dadels verkopen voor een bepaalde hoeveelheid en een bepaalde termijn, maar ik kan niet instemmen met de voorwaarde dat ze afkomstig moeten zijn uit de boomgaard van die en die stam. Ik antwoordde: goed dan. Zo kwam de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met mij de transactie overeen. Ik opende mijn buidel en betaalde hem 80 mithqal goud vooruit, met 10 verstande dat hij mij een bepaalde hoeveelheid dadels op het afgesproken tijdstip zou leveren. 1 mithqal is ongeveer 4,25 gram. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf dat goud vervolgens aan de man die was gekomen om hulp te zoeken en droeg hem op: verdeel dit gelijkelijk onder degenen die getroffen zijn en help hen er doorheen. Zaid bin Sana vervolgt: er waren nog 2 of 3 dagen te gaan voordat de afgesproken termijn verstreek, toen ik naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ging, hem bij de kraag greep, aan zijn mantel trok en op boze toon zei: O Mohammed sallallahu alaihi wasallam, ga je me niet betalen wat je me verschuldigd bent? Bij God, ik ken de gewoonten van Banu Abdul Muttalib goed. Ze zijn uiterst nalatig als het gaat om het terugbetalen van schulden. En ik ben me ook bewust van jouw gewoonte om betalingen uit te stellen. Hoewel voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dit volstrekt uitgesloten was. Hij was een vijand en op dat moment koesterde hij haat in zijn hart. Of misschien wilde hij hem op de proef stellen. Niettemin is dit wat hij deed en hij zegt dat hij het heeft meegemaakt. Hij zegt verder: op dat moment keek ik naar Omar, die vlakbij stond. Zijn ogen draaiden van woede als een draaiend wiel. Hij wierp me een woeste blik toe en zei: O vijand van Allah, spreek je de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam aan op de manier die ik hoor en gedraag je je tegenover hem met zo'n brutaliteit als ik zie? Bij hem die hem met de waarheid heeft gezonden. Als ik niet zoveel achting voor hem had, zou ik je hoofd met mijn zwaard afhakken. Zaid zegt: ondertussen keek de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam naar Omar met volledige kalmte en zelfbeheersing en glimlachte. Toen zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: O Omar, in plaats van deze woede verdienen zowel hij als ik jouw goede raad meer, opdat ik mijn plicht naar behoren kan vervullen en hij zijn verzoek beleefd kan stellen. O Omar, neem hem mee en betaal hem wat hem toekomt. Geef hem liever 20 extra sa dadels. Ik vroeg: O Omar, waarom dit extra bedrag?
Hij antwoordde, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heeft mij opgedragen je te compenseren voor de hardheid waarmee ik je heb aangesproken. Ik vroeg toen aan Omar, weet je wie ik ben? Omar antwoordde, nee, wie ben je? Ik zei, ik ben Zaid bin Sana. Hazrat Omar vroeg, de grote Joodse geleerde? Ik antwoordde, ja, de geleerde van de Joden. Hazrat Omar zei toen, ondanks dat je zo'n groot geleerde bent, waarom nam je dan zo'n respectloze houding aan tegenover de boodschapper van Allah, sallallahu alaihi wasallam? Ik antwoordde, o Omar, toen ik de boodschapper van Allah, sallallahu alaihi wasallam, zag, werden alle tekenen van het profeetschap voor mij duidelijk, behalve 2 tekenen die ik nog niet had geverifieerd. Het ene was of de verdraagzaamheid van deze profeet inderdaad zou zegevieren over zijn woede. Het tweede was dat hoe harder en onbeschofter mensen hem behandelden, hoe meer hij zou reageren met verdraagzaamheid en geduld. Ik heb nu beide zaken getoetst. O Omar, ik neem jou als mijn getuige dat ik graag Allah aanvaard als mijn Heer, de islam als mijn religie en Mohammed sallallahu alaihi wasallam als mijn profeet. Ik neem u ook tot getuige dat de helft van mijn vermogen, want ik ben een rijk man, aan liefdadigheid wordt geschonken voor de umma van Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Omar antwoordde, zeg voor een deel van de umma van Mohammed, want de hele umma is onschatbaar. Hoe zou jouw vermogen voldoende kunnen zijn voor hen allen? Ik zei, goed dan, voor sommigen van hen. Daarna kwam Zaid voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en verklaarde, ik getuig dat er niemand aanbidding waardig is behalve Allah, en ik getuig dat Mohammed sallallahu alaihi wasallam zijn dienaar en zijn boodschapper is. Ik geloof in hem. Zo aanvaarde Zaid de islam, bevestigde de waarheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en legde zijn eed van trouw af. Vervolgens nam hij deel aan verschillende expedities samen met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en bleef bij hem tot aan zijn overlijden op de terugreis van de expeditie naar Taboek. Hij was een Joodse geleerde en had een edelmoedig karakter. Nadat hij alle tekenen had gezien, aanvaarde hij de islam. Zo edelmoedig was het karakter van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hij zorgde niet alleen voor een lening om een heel volk van de hongersnood te redden, maar door de voortreffelijkheid van zijn morele kwaliteiten bracht hij ook een Joodse geleerde tot de islam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa barik wa sallim innaka hamidun majid. Alhamdulillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر